Ja, zolang ik het leuk vind en zolang dat ik nog van waarde ben in de ploeg. Kijk, als het niemand ziet zitten in mij, ja, dan hoor ik het wel een keer. Maar zelf vind ik het nog altijd super leuk om te doen. Frans Maassen bij uitstek een man met een heel groot wielerhart. De jonge generatie wielerliefhebbers zullen hem vooral kennen als ploegleider. Maar Frans kon ook een behoorlijk stukje fietsen. In 1987 werd hij beroepsrenner. En een jaar later leerde de internationale wielerwereld hem kennen als winnaar van de rode trui in de Tour de France. De catchtrui, dat was de tussensprinttrui, dat bestaat niet meer. Dat is wel nog een officieel klassement in de Tour voor, maar er is geen officiële trui meer voor. Dat heb ik in de eerste Tour in 1988 heb ik tegen gewonnen. Daar ben ik ook op de Champs-Élysées met gehuldigd met deze rode trui. 2 jaar later was het weer raak in Frankrijk. Met zijn geweldig koers en zicht koos Frans het juiste moment uit om in de eerste etappe meteen er vandoor te gaan. Nu zien we Chiappucci, de Italiaan, die met 3 andere mannen naar voren is gegaan. Dit is Frans Maassen, onze landgenoot. Ja, we waren natuurlijk een ploeg van de vlakke jongen van de vlakke etappes. En ja, dan moesten natuurlijk de eerste dagen enorm waakzaam zijn. En ja, toen was ik de eerste etappe dus ook met in een vroege ontsnapping. Een hele goede dag voor de ploeg van Jan Raas, een goede dag voor Frans Maassen. Onze landgenoot gaat van kop af en wint de eerste etappe. Het is dus meteen Raas, ta-ta-ta-ta. Ook in de klassiekers stond Maassen zijn mannetje. Met als hoogtepunt in 1991 zijn thuiskoers, de Amstel Gold Race. Maassen in het midden, Maassen op kop, Frans Maassen aan de leiding. Frans Maassen haalt hij het, Frans Maassen, maar Von der Jes komt langs, zegt hij wel, Frans Maassen wint. In zijn actieve wielerloopbaan wint Maassen 57 wedstrijden. Daarna wordt hij ploegleider. Eerst bij de junioren, vanaf 2004 bij de professionals. Ik ben toch wel een bevoorrecht persoon. Het is net of je in een film rijdt en er gebeurt altijd wat. En ja, het blijft gewoon super mooi om te doen. Hoeveelste Tour is dit voor jou? De 19e, denk ik. De 19e. Ja, ik ben achtersrenner, hè, dus ja, ik ben er wel een hoop, ja. Ik zei vanmorgen nog met fietsen, we waren even los aan het fietsen hier. En ja, het was natuurlijk geweldig om de laatste 3 dagen, is net of je in een film zit. Ik heb de afgelopen 3 dagen wagen 1 gereden en ja, het is gewoon prachtig. Zeker als je wielerliefhebber bent zoals ik, dan ja, dan is het gewoon fantastisch. De wielerliefhebber Frans Maassen zet zich niet alleen in voor de allerbeste ter wereld. Ook voor de mensen uit zijn eigen omgeving. Zo is hij mede-initiatiefnemer van de onlangs geopende wielerbaan in Neer. We reken hier neer op de veldwegen, maar tegenwoordig wordt alles drukker en je kan niet zomaar meer koersen zeg maar, achteraf op de veldwegen. Daar is er niemand bij. En, ja, op zo'n veilige wielerbaan kan je natuurlijk wel enorm trainen en ook meten. Een andere droom wordt al iets eerder verwezenlijk. In 2022 en 2023 als de door hem opgeleide renner Jonas Vingegaard de Tour de France wint. Tour winnen is voor ons het allerhoogste wat er is. Hoger dan wereldkampioen worden of Olympisch kampioen. De Tour winnen staat boven alles binnen de wielrennerij. En ja, dat is voor mij een droom ja, om daar deel van uit te kunnen maken. Onze topfan Frans Maassen, de ja, top 100 fan, heeft naar ons gekeken en toen zocht op vastelovend rood, geel, groen. En ik vermoed wel, we komen ze met toes, de gele trui, de groene trui, de rode trui met wit, met bolletjes, dus de bergtrui. Dus dat moet toch wel vastelovend zien wat er ja, toch een beetje debet en is. Ja, Frans, proficiat jong.